Dus de vogelwacht kan met naaie technieken, met GPS, kan zij het nestje inmeten, houden het te boppen, kan er eventueel nog weer een fotootje van maken. En dan wordt de locatie van het vogelnest op een centimeter precies verstuurd naar de navigatie van de trekker. En zo kan de boer goed zien waar hij op letten moet. Nou, we zijn nu in het perceel, maar heel veel nesten. En dat kan je goed op het scherm weer rondvinden, met al die vlagjes. Dat hij voor u in het scherm zetten, kunnen we dan echt zo mooi weer rondvinden. En als de boer dan dicht bij een nest komt, krijgt er een waskoging. En dan gebeurt er dus dit. Nou is juist nog al die stokjes in het loon staan. In de takomzetting zullen die stokjes net meer nodig wezen. Maar dan werkt het iedereen met zo'n systeem. Werd er als gewoon zinkist van tevoren als die met het werk begint. Maar ik in de trekker zelf, ja, waar als het eigenlijk om de nesten denken moest.